mensen, de comments van vlog nummer 466 staat bovenaan. MK Film 7, die zegt 8 minuut 58. Duco laat een ringetje vallen en dan net doen alsof niemand het zag. Uh-oh, ik weet even niet wat hij te horen heeft. Laat eens even zien. Ja, dat kan ik hier niet zien. Oh. Dan moet je in de video kijken. Ik heb het gezien. Je was zo aan het schroeven bij de carburateur en toen hoorde je zoiets vallen. Oh ja, heel klein sluitringetje viel er volgens mij. Dat klopt. En gelukkig kon ik op de video zien dat hij niet in de carburateur viel. Dus dat vond ik eigenlijk het meest belangrijke nog wel dan. Zo, ting, oh, in de carburateur. Niks aan de hand. Oké, Chris Post. Die zegt, wachten op gasonderdelen uit Rusland is geen optie. Nog een keer project maanden stil. Is dat een hint dat de bruiloft komende maanden ergens is? Nou, nee, het is meer eigenlijk dat we dan weer die auto in de hoek moeten schuiven voor een paar maanden. En ik wil het ding gewoon nou afwerken. En niet nog een keer zitten wachten op onderdelen. Silky Steve, die zegt, if that radio has tubes, it won't start the moment you turn it on. You have to wait for a bit to it to warm up. I'm not sure if there are any tubes in that radio, but that's possible. It's for that time, of course, the radio tubes, and then, they need to warm before it starts operating. I've heard that. I'm not sure what's in that radio. But I've also heard that this radio cannot catch any frequencies over here which are broadcasted on, so... Yeah, then you should go to Russia and try it over there. So that's another thing. Oké. Hey, de comments op postvlog nummer 82. Die hadden we natuurlijk ook. Bovenaan staat Disaster Master 2K. Die zegt, veel plezier van Emiel, groeten uit Den Haag. De lader heeft inderdaad een transformator, geen interne loodaccu. Je kunt er 3 seconden mee starten en dan moet je een paar minuten wachten volgens de beschrijving. De lader perst er 17 ampère uur uit, dus opladen van je loodaccu's zou ongeveer, zonder verlies berekend, 10 uur duren als ze leeg zijn. Zal in de praktijk wat langer zijn, maar accu's moeten eigenlijk geladen worden met 10% van hun capaciteit. Dus dan kom je er wel met die 17 ampère. Je kunt die 2 accu's eventueel parallel opladen, maar dan zit je in een totaal van 360 ampère uur. En de lader kan eigenlijk maximaal accu's van 300 ampère uur. Dus het beste is even iets fabrieken om ze individueel te kunnen laden. Tof dat je in het Brabants nog even de brief nalas. Haha, die 1000 ampère voor de accu's is de koude startstroom bij min 15 graden, dacht ik. Die geleverd kan worden voor een korte periode. Ja, dat ging inderdaad... nogmaals bedankt natuurlijk voor je postpakket. Hè, want dat is wel een chique apparaat. Die accu's en die verschillende ampères en ampère uur, dat was voor ons ook nog een dingetje. Hè. We dachten dat ze eerst 180 ampère waren. Ja. Dat is dan weer ampère uur. En dan waren ze weer 1000 ampère, geloof ik. 1000 was het, hè. 2000 voor allebei, ja. Dus dat is... Accu dingetjes. Ja, dat is niet helemaal mijn specialiteit. Laurens A. die zegt, dat is een toffe modeltank. Oh ja, dat was het inderdaad. Nee, is het. Want hij is er nog steeds gelukkig. Hè? Ja, die ziet er mooi uit. Zo pretty brainless amal gate. Ze pretty brainless amal gate. Amalgamate, denk ik. Listening to Dutch and understanding something, Drake disapproval. Reading Dutch and understanding every third word, Drake approval. Oké. Wat is dat? Drake approval. Geen idee. Wie is Drake? Hoe is Drake? Weet jij dat? Ik ken een artiest die Drake heet, maar ik denk niet dat dat bedoeld wordt. Oké. Zou echter wel kunnen, maar ik heb geen idee. We don't know who Drake is. So, if you know it, leave it in the comments. And I would say thank you for watching and see you next time.